Goedenavond, het is zaterdag 26 april, Koningsdag. En dit is het belangrijkste nieuws van vandaag. Koningsdag begon vanochtend vroeg met het hijsen van de vlag in Terneuzen. Dat lijkt misschien niet zo bijzonder, maar voor de 88-jarige Co Witte is dat het wel. 11,5 jaar heeft u op dit moment gewacht. 11,5 jaar, daar word je emotioneel van. Want Co wilde graag de vlag wapperen voor woonzorgcentrum Maxima, maar in alle jaren dat hij er woont mocht dat niet. Dat vind ik verschrikkelijk. Hij heeft daarom jarenlang gestreden voor een vlag. Ga ik er niet meer zijn, moet er ook een vlag zijn. Eindelijk is het gelukt, met dank aan de gemeente Terneuzen. De vlag staat nu op gemeentegrond voor het centrum. Dat geeft een goed gevoel. Door naar de bakker, want die heeft het ongekend druk. Het was een hele lange nacht. Flink eventjes doorgedaan. Vrijdag ook al. We hebben ook al heel veel tompoezen gemaakt. En nu is natuurlijk de grande finale. De laatste oranje tompoezen worden gemaakt en dan is het tijd om ze te proeven. En meiden, hoe smaakt die? Heel lekker. Lekker. Ja, ik vind het ook lekker. En met een volle maag kun je natuurlijk het beste een rondje over de vrijmarkt lopen. Cupcakes te koop, 50 cent. Bijvoorbeeld hier in Axel, waar de verkoop voorspoedig verloopt. Ja, ze komen allemaal naar hier gevlogen, joh. Dus dat komt door dat doekje natuurlijk, hè. De 12 pannen van Peter waren in 10 minuten uitverkocht. Ik ga op vakantie straks, dus ja, het gaat prima hoor. Ja, waar gaat u heen op vakantie van uw vrijmarktgeld? Ik ga naar Turkije toe. Ja, ik moet een klein beetje bijleggen, maar het moet net kunnen. Hij heeft nu vooral nog glaswerk in de aanbieding. Of ja, de wind denkt daar anders over. Daar gaat het glaswerk. Ja, mijn wens is ook weg nou, hè. Daar gaan de inkomsten. Ja, dat is niet naar Turkije dan. Dan blijven we maar thuis. Ach, thuis kun je ook leuke dingen doen. Bijvoorbeeld in Wemeldingen. Het dorp pakte groots uit. Onder andere met een optocht. Wij zijn van de dorpsstraat, ons langzaam bekend. U bent wel de sterren vandaag, meneer. Nou, dat valt wel mee. We zijn allemaal sterren vandaag, toch? Ja, maar u... Ja, ik heb het pak, maar de rest is ook allemaal sterren vandaag, toch? Het is hartstikke leuk. De luis in de pels? Ja, wij zijn de luizen en de lieve heersbeestjes. Aha, want? Ja, wij wonen in de Dorpsstraat en daar hebben ze die mooie bomen. En daar zit helaas altijd luis in. En ik eet die op. Is het leuk om mee te doen? Ontzettend, ja, heel gezellig. 1 keer in de 5 jaar wordt er van alles georganiseerd op het dorp. En door corona was dat al 10 jaar geleden. Zeker omdat het nu 10 jaar geleden is. Dus het is mooi weer. Dus we hebben alles mee vandaag. Dus hartstikke leuk. Lintjesregen in Middelburg. Een dag later dan de officiële, want op deze brug werden lintjes gebonden als protest. We weten allemaal nog wat er gebeurde met minister Faber die weigerde om te tekenen voor de lintjes. En dat was voor mij en voor een aantal anderen in mijn omgeving eigenlijk een beetje de druppel. De emmer was al vol volgens de deelnemers door een polariserend kabinet. Gevaren voor de democratie en de koersverandering door Trump in Amerika. Maar waarom dan toch die lintjes? Het gaat eigenlijk over links voor de toekomst. Een toekomst waarin we allemaal thuis zijn, waarin we nog steeds kunnen genieten van rechtsveiligheid. En dat we elkaar gewoon als mensen blijven zien. De lintjes blijven tot komende zomer hangen. Hartelijk welkom, u allen die op dit ongewone uur op deze dag hier samengekomen bent om in een requiem te bidden voor onze paus Franciscus. In de basiliek in Hulst is gisteravond een herdenkingsdienst gehouden voor de overleden paus Franciscus. Er werd voor hem gebeden en er werden herinneringen aan hem opgehaald. Was geen paus van enkel woorden. Hij had weliswaar een woord voor iedereen. Was er voor iedereen. Stapte op iedereen af, wie het ook was. Bij zijn foto werden ook nog tulpen neergezet. Een verwijzing naar de Nederlandse tulpen die met Pasen altijd op het Sint-Pietersplein staan in de Vaticaanstad. De paus overleed afgelopen maandag, tweede paasdag, op 88-jarige leeftijd.
Vandaag is hij begraven. Revalidatiecentrum Lindenhof bestaat 25 jaar. In het centrum leren mensen opnieuw lopen en praten, bijvoorbeeld na het oplopen van hersenletsel of een beenamputatie. Een van hen is Erwin uit Sint-Philipsland, die 10 jaar geleden bij de kliniek binnenkwam na een hersenbloeding. Ja, in het begin, ik heb heel veel geslapen en gerust om te herstellen, laat ik het zo zeggen. En daarna ging ik een klein beetje bewegen. Met mijn armen en mijn benen moest ik dan oefeningetjes doen. Praten, want praten kon ik helemaal niet meer. Onder begeleiding van zijn behandelaren kreeg hij zijn leven langzaam weer op de rit. Mijn rechterkant, die werkt niet meer, maar ik kan fietsen, autorijden. Ik werk een beetje. En mijn leven is weer een beetje terug. Erwin is een van de 3300 mensen die bij Lindenhof revalideerden. En de ontwikkelingen bij het centrum staan niet stil. Het team is net begonnen met een nieuwe behandelmethode waarbij persoonlijke doelen centraal staan. De een wil oefenen met lopen buiten, de ander wil met een rolstoel verplaatsen buiten. Pas geleden liep ik hier door de gang en daar zag ik een fysiotherapeut met een man staan die dus als hobby stijldansen had. En zij was met hem aan het stijldansen. En later kwam zijn vrouw en stonden ze dus samen te oefenen met stijldansen. En dan denk ik wel, ja, dit is wel echt heel tof. Het 25-jarig bestaan van Lindenhof wordt komende maand gevierd, onder meer met een fototentoonstelling. Het begon allemaal een beetje fris, na de minimumtemperaturen van 2 tot 7 graden. Maar de meeste plaatsen waren dan zonnig en dat bleef het ook wel met een paar wolkenvelden. Heel warm werd het niet op deze Koningsdag. Pas in de loop van de middag kwam de temperatuur boven de 15 graden uit. En direct aan zee was er tijdelijk ook een frisse noordenwind. Vannacht wordt het niet zo koud als afgelopen nacht. De minima lopen uiteen van 7 tot 9 graden en lokaal ontstaan een paar mistbanken. Morgen is er een zwakke wind uit variabele richting. Dat betekent dat er aan zee weer een zeewindje opsteekt met een groot temperatuurverschil. Daar wordt het 16 tot 19 graden. Landinwaarts wordt het in de namiddag 20 tot 22 graden. En het gaat dan met zonnig weer. Na dit weekend blijft het voorlopig zonnig met een zwakke wind uit noordoost tot oost. En daardoor zal het ook aan zee warmer worden. De gemiddelde maximumtemperatuur komt ook uit boven de 20 graden. Tot zover het Zeeuwse nieuws van deze Koningsdag. Straks een terugblik op de afgelopen dagen in Zeeland de Week. Tot zo.